Vaals in Zuid-Limburg. Vanaf hier vertrekken wij voor een rondreis van 14 dagen naar Sicilië, Sardinië en Corsica. We rijden richting Straatsburg en 's avonds overnachten we in een echte Duitse herberg. Via Frankrijk en Zwitserland naar Italië. Hier zijn we in Italië, dat zie je aan de bouwstijl. In het kuuroord Monte Catini is de tweede overnachting. Zuidwaarts, naar de Golf van Napels. Een korte stop om wat te eten en te drinken. En ik heb de behoefte om wat van die mooie tuin te filmen. We rijden het stadje Vitry sul Mare binnen. Het ligt aan de Golf van Salerno. Het kerkje van San Giovanni Battista met beschilderde taferelen van heiligen. Het stadje is beroemd vanwege zijn prachtig beschilderd aardewerk. Door naar de Golf van Policastro. En daarna langs de Golf van Eufemia naar Reggio de Calabria voor de overtocht naar Sicilië. Het is wel allemaal passen en meten, want het moet wel netjes aansluiten. De overtocht duurt maar een half uur en dan zitten we weer in de bus. Op weg naar Taormina. Het stadje ligt hoog op een berg met uitzicht op de Ionische Zee. Door de Porta Catania gaan we de stad binnen. We zijn hier om de restanten van het oude Griekse theater te bezichtigen. Maar we kijken eerst in dit kerkje. In de oudheid was de stad een Griekse kolonie, gesticht door de inwoners van Syracuse. Uitzicht op de Etna. We zijn onderweg naar het Grieks-Romeins theater, uit de 7e eeuw voor Christus. Zo ziet de arena er tegenwoordig uit. In de zomermaanden
zijn hier concerten te beluisteren. We gaan naar de volgende opgravingen. Taormina lijkt op een openluchtmuseum. Het oude stadje ligt tegen en op een helling. Dat kun je zien hier aan die kinderen. Een van de mooiste pleinen van Taormina, het 9 aprilplein, met de San Giuseppe-kerk. En onder hoeveel stadspoorten ik al doorgegaan ben, ik heb ze niet geteld. Taormina ontving de status van stad in de 17e eeuw. Vanaf de 19e eeuw wordt de stad populair en toeristisch. Kathedraal San Nicolo, gebouwd in de 13e eeuw. Hier zetelt de bisschop. Zijn zetel staat aan de zijkant van het priesterkoor. Op de communiebank is een uit hout gesneden laatste avondmaal te zien. De San Catharina-kerk. Onder deze barokke kerk bevindt zich een deel van het klein Romeins theater uit de 2e eeuw voor Christus. Door een van de vele poorten verlaten we Taormina en vervolgen onze rondreis. Door naar Syracuse. Daar is de Etna weer. Langs de Ionische Zee naar de binnenstad. Een zoetwaterbron. Het water is afkomstig uit de bergen. In de tijd van de Grieken en Romeinen was deze bron van levensbelang. Het plein van de kerk. Hier staat de kathedraal, gewijd aan de Maagd Maria. Duomo Santa Maria della Colonne. De kerk werd gebouwd op de restanten van een oude Griekse tempel. De tempel die aan de Griekse godin Athena was gewijd. Ik ga naar binnen. De kerk werd verschillende keren beschadigd door aardbevingen. De kathedraal bevat nog steeds de zuilen van de Athena-tempel, die zowel binnen als buiten te zien zijn. De zuilen aan de buitenkant van de kerk. We staan voor het historische stadhuis, op het Palazzo del Senato. Het ligt tegenover de Domkerk in het stadsdeel Ortigia.
Restanten van de Tempel van Apollo. Syracuse had en heeft nog een haven aan de Middellandse Zee. Door de grote handelsvloot stroomden aanzienlijke rijkdommen het land binnen. Hierdoor was er geld om tempels te bouwen. 300 jaar voor Christus was Syracuse een van de mooiste steden aan de Middellandse Zee. Onderweg naar de Etna. Het is de actiefste berg van Europa. Een vulkaan ontstaat door het botsen van twee platen van de aardkorst die over elkaar schuiven. We zijn hier niet op de top. De berg groeit nog steeds in hoogte en omvang. De huidige vulkaan heeft 5 actieve hoofdkraters. Op dit punt is de berg ooit gaan spuwen. Het is allemaal zo groot en zo wijd. En toch is het maar een klein gedeelte wat we hier zien. Hier was dus die uitbarsting. En om te laten zien hoe diep die zit, ga ik langzaam met mijn camera naar boven. Daar lopen mensen. Er is ook een kabelbaan die waarschijnlijk naar een hoger punt gaat. Wij gaan ons verwarmen in het restaurant, want het is hier koud. Links en rechts is lava. En dan krijg ik ook nog een huisje in beeld wat bedolven is onder de lava. Villa Romana del Casale is een Romeinse villa en dateert uit het late Romeinse Rijk. De eerste resten werden gevonden in 1881 in het zuiden van Italië. Onduidelijk is nog steeds wie de oorspronkelijke bouwheer was. De mozaïeken werden waarschijnlijk gemaakt door arbeidslieden uit Noord-Afrika in de tweede helft van de vierde eeuw. Onze gids weet ieder tafereel te duiden. Ik ben onder de indruk van wat ik hier zie. En dan te horen hoe oud dit alles is. Die kleuren en die duidelijke motieven. Het is alsof het gisteren gemaakt is. Ze zijn zich hier zeer bewust van de kostbaarheid die hier aanwezig is. Want als je ziet wat hier allemaal overheen gebouwd is. Het laatste mozaïek. En dan verlaten we de Romeinse villa. Het huis van een rijke landeigenaar die meer dan 3000 vierkante meter buitengewoon mooi mozaïek had liggen. We gaan naar een Romeins toilet. Als de keizer hiervan gebruik maakte, ging hij niet alleen. Hij nam bedienden mee om voor te zitten, zodat het aangenaam warm was als hij plaatsnam. We rijden naar Armerina.
Het ligt 3 kilometer verderop. De kathedraal Maria Santissima. Voor de kerk staat Mark Tricona, de man die de bouw van de kerk financierde. Onder zijn beeltenis staat het portret van zijn vrouw. Hier hangen de portretten van Marco Tricona en zijn vrouw. Buongiorno. Nu wordt het lekker en gezellig. Deze wijn is van wijnstokken die groeit op lavagrond. Heel lekker. Ik heb ervan genoten. Ruud, onze chauffeur, heeft het naar zijn zin. Dat is te zien. Gezellig tussen die vakantiegangers. En onze charmante verkoper kan ons bezoekje ook wel waarderen, dacht ik.